C'è viernes 28 di settembre si tratta caso Valencia, in Corte di Justicia aqui no Curaçao. Si tratta di un'investigazione na instantia governamental toelatingsorganisatie esta immigratie. E na onder 2 personen tinko bij responsabilizar na mes. Si tratta di jefe, signora ERC, di 1965, e também sua colaboradora, signora IAT, di 1964. La acusa signora C de, entre outros, hace mal uso de função e também toma placa bij mesa, esta aanneming steekpenningen. E acusação está, entre outros, que durante 2015 para 2017 ajuda estrangeiro na permit de estadia, esta verblijfsvergunning. Também trata o caso de viernes 28 de setembro, durante dia. Dat trata de tratamento público que a comissão Nuebor de Mainda. Vrijdag 28 september gaat de inhoudelijke behandeling van de zaak Valencia van start. Gedurende de hele dag zal de zaak door het gerecht eerste aanleg worden behandeld. De verdachten zijn de hoofd van dienst van de toelatingsorganisatie, mevrouw ERC, en haar medewerker, mevrouw IAT. De behandeling duurt de hele dag en gaat om 9 uur 's morgens van start. De hoofd van dienst wordt onder andere misbruik van functie en de aanneming van steekpenningen ten laste gelegd.